Minister Silvania een klacht heeft ingediend. Dat is vanochtend bekend gedaan. De minister van Financiën en ook tevens minister van Gezondheid, Natuur en Milieu en voorlopig van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn. Die heeft laten weten dat hij een formele klacht heeft ingediend bij de Regulatory Authority. Dat is het voormalige bureau telecommunicatie Post. Silvania heeft dat gedaan naar aanleiding van een recente uitzending op TV Direct, waarin volgens de minister beledigende taal, valse en ongegronde beweringen en aantijgingen tegen zijn persoon zijn geuit. Het gaat om een interview met politicus Elvis de Andrade. Later heeft Direct TV zijn excuses aangeboden, maar de minister zegt dat het nooit uitgezonden had mogen worden op deze manier. En hij wil dat de Regulatory Authority naar aanleiding van zijn klacht iets gaat doen aan de kwaliteitseisen en gedragsregels voor de media om dit te voorkomen. Het ging vooral om hele grove taal en om allerlei beschuldigingen.